Hey, hier ben ik weer. Ik ga nog eens een melding geven. De video's nu waren allemaal 7 seconden, 1 minuutje. De andere video's waren veel langer. En ik heb een vraagje voor de Minecraft. Wil dat ik elke week, sowieso elke dag ongeveer, een video van Minecraft, survival of creative ga uploaden. Nou ja, laat het dan weten in de reacties. Ik hoop dat jullie het een beetje gaan leuk vinden dan. En ik ga ook sowieso nog een beetje tussendoor, ja, survive dingen spelen. Advanced, dus daar kan ik nog een beetje naar kijken. GTA komt er ook sowieso nog eens aan, FIFA ook. Een box misschien ook. En welke spelletjes allemaal nog? Misschien ook eens Diablo, maar daar ben ik maar niet zeker van. Nou ja, toch wel bedankt. Dus, tot de volgende keer. En trouwens, ik kan een heel dikke shout-out geven naar Jonas. Dat is mijn kleine neefje, die kijkt tot nu toe al mijn video's al. Dus, shout-out naar Jonas. Tjus.